Belofte maakt schuld, daarom bezoek ik alle vestigingen op de fiets. En ik hoop daar natuurlijk de sfeer te kunnen proeven, maar vooral jullie allemaal een beetje beter te leren kennen. Vandaag gaan we op weg naar de 10e vestiging van de Tour, van Maurik Utrecht. We zijn nu in Boekhorst Almere en deze Tourdag fietst Sanne van Laar met me mee. En we gaan er weer een aantal bezoeken, dus we gaan onderweg. Tot straks. Nou, mijn naam is Odier Aurach. Ik ben service manager bij Vakgarage BSC en van Maurik Utrecht. We zitten hier voor onderhoud. We doen onderhoud aan zowel particuliere als zakelijke voertuigen. Wij werken hier met vijf mensen in de werkplaats, twee aan de receptie en nog een aantal chauffeurs die, senioren chauffeurs die af en toe een dag in de week werken. Ja, dat was veel voorbereiding nodig die we in korte tijd moesten bewerkstelligen. En dat is aardig gelukt, want als je om je heen kijkt zie je heel veel auto's. En de verkopers hebben in korte tijd hun stempel op de vestiging gezet. Heb je het naar je zin in deze vestiging? Wat kan er beter? Dat is ook altijd de vraag. Ja. Ja, ik kom ook langs de vestiging om te horen wat er beter kan natuurlijk. Ik vind het eigenlijk wel goed gegaan. Ja? Ja. Oké. De onderlinge sfeer is ook goed. Ja, nou ja, je kent verschillende Bogane-vestigingen natuurlijk. Dus voor Maurik of Vakgarage maakt even niet uit hoe we het noemen, maar... Nee, het is allemaal zo. Ja, precies. Dat we heel veel dingen al heel goed doen. Het mag groter, het mag meer. Een beetje meer, ja. Meer uitdaging. Ja. Onze droom is natuurlijk 10.000 auto's te halen. Precies, ja. Dus ik denk dat we een heel eind komen al. Ja, zeker. Dit jaar, zoals we nu op koers liggen. Ja. Maar de eerste lat ligt op 10.000 en dan zouden we door willen natuurlijk, ja. Ja, inderdaad. We hebben ook een nieuwe widget gekregen. Balanceren, ja, voor de grotere wielen zeker. Ja. Voor de grote wielen. Ja. Dat is wel allemaal top, dus het gaat wel omhoog en omlaag. Ja, precies. Nou, zoals je dat hier kan zien, gaan we dat uitgeven aan een race simulator. En dat hebben we bewust gekozen omdat we in de automotive zitten. En om dat er toch erin te houden, om met de race simulator, als we een keer tijd hebben, tussendoor in de pauzes of einde van de dag, dan we even lekker een stukje kunnen sturen. Aan het Prinses Maxima Centrum voor kinderen, om kanker tegen te gaan voor het onderzoek. 3, 2, 1...